Nou, een beetje laat, Den Haan. Maar er begint met een lampje te branden, want wij hebben ooit een aantal adressen verderop hebben we een enorm grappige aflevering gedraaid. Het ging toen over een krokodil. En nu zien we hier een panda staan en een kaboutertjes. En ja, de clown. Van het fastfoodrestaurant. Ja, van het fastfoodrestaurant van Café de Vettige Handdoek. En daarachter, dat vind ik eigenlijk de leukste van allemaal. Hey, goeiedag. Nou, bij mij begon een lampje te branden toen ik het over de krokodil had. Kijk, en dat was hij bij het mekje van de bloemenwinkel. Dat was mijn dochter, ja. Ja, hi. Dag, Wederom. wederom. Ja, Gaat nog steeds bezig. en toen, hoe lang is dat geleden? Weet je dat nog? Dat kan goed een jaar of 3. Zeker. Was dat voor de corona? Ja, denk ik Ja, wel. ik denk het Ik denk het wel. wel een jaar of 5. 4, 5. En toen ik uitstapte, doe ik bij mezelf woonde de vader van dat meisje niet hier ook in de straat. Gans. Gans, ja. Helemaal. En Toen hebben we het dan een keer over gehad dat we hier ook zo uitbundig alles in versieren. Dat je met kerstmis terug zult komen, maar nooit meer gezien. ja, de ganse hut versiert. Allemaal Ja. lampjes en Ja. toeters en belletjes. Ja. En toch je zal wel wat komen, maar hij heeft wel te druk. Zo zien we. We doen nooit wat we beloven. En we zeggen nooit wat we doen. Goed zo. Maar beter laat dan nooit. Ja, dat bedoel ik. Hè? En, maar dus, dat doet je nog steeds met kerst? Nog altijd. Oké. En Altijd er is nog weer nooit hebben. iemand van L&B ook geweest om dat vast te leggen? Nee. Oké, nee, dus nee, dat, nee. Jullie hebben altijd de primeur gehad, maar jij hebt het niet aangepakt. nou, dat betekent dat we, nog altijd, dat we in principe nog altijd de primeur kunnen hebben. Oh, dus dat wil zeggen dat ik aankomend jaren, of de aankomende jaren nog altijd uitbundig aan het werk moet gaan. Want ik Dat- weet dat- er al bijna wat. Het beltje er beneden goeie. Ja. Nou, ja. ik zeg niet dat wij komen, maar het kan goed zien dat ik ook een collega op elkaar stuur. Oké. Dat ik zeg van, De mensen heb ik al zo druk gezien, dat is mooi geweest. nee, maar het is wel zo dat wij altijd spontaan komen. Ja. En als we dan zogenaamd spontaan zullen komen, dan doet ze zichzelf geweldig. Ja, dat bedoel ik. Mag Moet- ik moet zeggen leuk dat ik vind deze zierhond, die vind ik fantastisch. Ja, ik ook. Die vind ik helemaal te gek. Dat vind ik het leukste van, vind ik leuker dan de panda, leuker dan de foute kloon. Trouwens, die heb je toch niet stiekem door weggehaald? Nee. Oh, Daar ben ik heel eerlijk aangekomen. ja? Die Even zonder namen te noemen, hè, want we mogen geen reclame maken Nee, dat doe ik ook voor, niet. voor die toko. Maar, Nee, dat doe ik ook niet. Maar ze hebben ze mooi weggedeponeerd. Die waren overbodig. En toevallig dat ik er bij kwam en ik dacht van, hé Pietje, dat is iets voor mij. En ik had nog voor hetzelfde geld, als ik nog iets meer plaats had gehad, had ik nog een complete glijbaan en allebei gehad. Maar ja, dat vond ik een beetje te uitbundig. Wieso? Ik word er nog gras mee rijden. Maar Pieter heeft toch kleinkinderen of niet? Dat klopt. Ja, Dat klopt. maar dat klopt. heeft ze natuurlijk niet verteld tegen die Nee, kleinkinderen. Dat ze de kans hijsen om een... Ja, dan had ik de gans hier, dan waren ze niet meer thuis. Kijk, En dan kon ik eens achter de rommel aan gaan remmen. ja. Ik kon zijn achternaam niet noemen, maar zo te zien is Ronald rechtshandig. Ja, dan ook. Ja. Want die is dan gewoon klaar met de intentie Ik geef dit de hand. van harte welkom. Ja. Doe me maar nog maar een 2 broodjes. Hé, verdorie, is Mitch net weg, want dat zoekt er zo leuk uit. Ja, ik was druk bezig met de panda. Nou, Ja, moeten maar we- dat panda dat was ook een attribuut voor het kerststuk. Wie verwerkt nou een panda in zijn kerst? Een ijsbeer, Pieter. Dat, Ik zeg toch, dat was heel speciaal was dat ook weer. Dat zien van die maar leg dingen. me dat eens uit. Een ijsbeer, dat begreep ik nog in een kerstverhaal. Maar een panda, Ik heb een keer een kerstboom gehad en dat was een kerstboom compleet zelf getummerd met plankjes Aha. en alles. ja? En daar heb ik allemaal dieren in verwerkt. Poppen. Oké. Wie groot wordt hij? Dat was... Kwam hij boven het huis uit? Nee, net niet. Oh. Net niet. Maar daar heb ik dan in verwerkt, heb ik het gehad. En toen kwam ik weg op de recycling en toen had ik ook weg zo'n beer. En ik had
een tijger en ook een zeehond en knientjes en van alles en nog wat. En dan ga je met kabels door een gans stellage gemaakt. En dan heb je ook wel gewoon erin gehangen. Kijk, we moeten mij niet standaard zien, maar gewoon lampjes en al, dat is allemaal fijn en prachtig. Maar dan moet ook wel iets anders zien dat de kinderen die aankomen zetten van hé, papa, mama, wat hangt daar? Daar hangt er een beer, daar hangt er een hond, daar hangt een konijntje in de kerstboom. Dus ja. de kinderen weten dat hier in het dorp? Ja, want Ja? ik heb toevallig vorig jaar, afgelopen jaar wel, met jaar ervoor, had ik niks versierd. Nou, ik kwam aan een vrouw van Piet, wat is het met ogen? Is het niet goed of heb je een depressie of hier Waarom of doen ze dat die kinderen aan, Piet? Ja, sorry. Die rekenen, die Ik ga leven andere- door een gansje naartoe Ja, dat en klopt. dan doet zich niks. Ja, schijnbaar wel, maar dat ga ik niet in de gaten. Ik ga andere prioriteiten en toen dacht van ja, laat maar een keer mijn jaar overslaan. Maar ja, het werd mij toch niet in dingen afgenomen. Dus vorig jaar is er niks gedaan? Afgelopen jaar wel, met jaar ervoor niet. Oké. Oké. Maar ik heb er nog wel beeldjes van, foto's van. Oké. En deze zeehond, Ja. waar komt hij vanaf? Ik mag geen namen noemen. Nee, nou, geen van een- namen, van die een- reclame zien. Ja, maar dat is helemaal geen reclame. Die komt, oorspronkelijk komt er van Meerdal af. Oh, En ik ga er ook een mooi schildpadje bij. En het mooiste van dat ding is, er zit een handpumpje op. ik zie het. En vroeger stond die in zo'n kinderbadje. En als ze die pompen, En dan als begonnen een klein mannen daar in het water zaten te spelen, dan kwam er een elder neer en dan duwde een keer op de knop. Dat spoot er boven, er zit een fonteintje in en dan spoot er boven water uit. Ik weet dat nog. Dan moest flink pompen. Ja, of ja, niet? ja, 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 nog steeds. En mijn kleinkindje dat duurt er nog steeds, want dat pakt iets. Want ik is al niet aangesloten, maar dan is al zo snugger, een manneke van een jaar of 7, dat pakt gewoon een emmer water. Zet hem onder dat steuntje, bij het aanzuigpunt, en dan begin je de pomp en dan is feest. Hè. En dan sput je zijn eigen nat en dan schrikt hij zelf en dan, en dan lacht dat manneke maar op, prachtig. En dat was ook als je denkt van dat goed is ook weg. Ook wat toevallig komt dat wat tegen en dan is het. Ja, want die komt nog wel eens op de start. Ja, ik heb er 10 jaar gewerkt. Ja. En ja, dan komt er van alles tegen hoor. Ja, want ik had het net over de krokodil. Daar hadden we het toen over. Nou ja, maar dat kwam niet van de stort, alleen in het bos. Hè. Ja, ja. Nou was het mysterie van de krokodil in het bos in Amerika. We gaan dat vooral niet helemaal herhalen. Maar als je googelt op onderweg en Amerika en krokodil, denk ik. Ja, krokodil in Amerika zit je nog steeds op. Ja, En ook op YouTube zet je Ja. ook op. dus dan zetten we de mensen gewoon een beetje aan het werk. Ja. In plaats van dat we het ook heel makkelijk gaan maken. Maar daar heb ik ook een keer op dezelfde stort, heb ik ook zo'n hele grote krokodil gevonden van een meter of, dat was geweest, een meter of 5. En dan heb ik dat ook gevonden en heb ik er mooi bij de kantoor bij een ingang liggen. En toen zei ik, wow, een mooie krokodil. Ja, zeg, dat is een waakhond, nee, een waakkrokodil. Maar een paar keer hebben ze me ook al aangevraagd gehad van, moet je dat niet hebben voor een spokentocht en al. Ja, dat is toch een paar keer ver weg geweest. Gewoon met een intentie van als mannen spooktocht hier en dan aan een touw en dan schrok ik. Wat prachtig. En een krokodil van 5 meter. Ja. Wie gooit zoiets weg? Ja. Dat zeg maar. Maar dat- Mensen die het over hebben. Want Een of ander oude speeltuin, ik weet niet, maar ja, zeg, er komt zoveel grij komt er dat je denkt van jongens. En stond zich op de stort ook altijd dan boven bij want dat wordt neem ik aan in Venlo. Nee, in Horst. Oh, in Horst. In Horst bij de. Maar ik stond ze altijd eerste rang Ja, het eerste rang. bij de containers. Of ik zat op kantoor en ik zag het inkomend spul komen, of ik was als zodanig van dat ik het deed laaien. En Ja. dus dan was het als zodanig van als het nergens liep dan in een vrachtwagen in een container. Ja, dan viel het dan laaide het Ja. over en dan kwamen er zo spullen tegen hoor. Ja. Ja, en dan denk ik ook van me goed dat ik mijn schuur niet meer zo groot is, want anders had ik nog veel meer van dat krijgen gehaald. Nee, dat is baar wat Maar ze zien mij streng door, vind ik, in die kantuurtjes. Dan Maar moest dan- ik legitimeren, hè? Ja, bij ons nog net niet. Oh. Nou ja, Maar- van de wal word ik mijn legitimatie vergeten. Zit een man in het kantuurtje. Ah, baas. Ik zeg, hallo. Ja, ik moet toch om die legitimatie vragen. Heb ik niet bij me. Ik mocht er niet in. Dus ik ben... Ja, dat is helemaal Ja. zijn goed recht natuurlijk. Ik Maar ik zeg- ben toen naar huis ik- toegereden om mijn... Ik zeg, Legitimatie ja, te het is halen. wel regels hier regels voor. Regels hier Ja. regels. Kijk, als je controle krijgt en als je sterk, je maakt een sterk proef en ze komen te varen bij je uit en al, ja dan.
Maar nu ze niet meer op de stort werkt, is het verzamelen minder geworden. Ja, dat is duidelijk minder. Dan moet ik het gewoon hebben van wat Gelly doet en een keer rondrijden en ik kom dan en zie dat staan en dan een keer brutaal kan ik wel gebruiken. Dus vragen wat ze me doen. Hey, tot slot, de gestuur van die clones. Ja? Als er nou iemand kunt en zegt van ik wil er een van die geuver nemen. Is dat dan bespreekbaar? Ja, dat hebben mij al verschillende gevraagd. Dat dacht ik al. Gevraagd, maar eigenlijk heb ik ze besproken, allebei voor een zoon van mij. Onze baas zou er een krijgen en onze Jip zou er een krijgen. Onze baas, dat is nog kiele, want die vriendinnen die zeggen van nee pap, nee jongen, allemaal hier. En als er nou nog een bas langskomt en een andere bas die zegt van... Dan denk ik dat we dat zonder camera moeten regelen. Maar want de vrouw van de bos had hem de clown toes. Het was een clown thuis, ja. Nee, deze is een vrouw.